goeiedag, ja. Het verhaal van wat is het geworden, of wat is het niet geworden. We zijn bij een oldtimer eens kijken, en ik vind zelf een oldtimer heel mooi, moet ik eerlijk zeggen. Mijn hobby. Maar ja, als je daar dan instapt, dan denk je weer, ja, je moet heel veel veranderen, wil je een beetje naar de luxe van wat je gewend bent. En dat kan allemaal wel, maar daar zat ik nog met een probleem. We weten van vroeger, omdat er niet zoveel pk's in de motor zitten van die hobby, dat het ja, mondjesmaat de berg op gaat. En als je een beetje steile berg hebt, dat weten we nog van vroeger, dan was het van 3 naar 2, van 2 naar 1. En je kwam wel boven, maar ook dat ben je niet meer gewend. Hè? We zijn nu een beetje hup-hup en dan gaat het wat makkelijker. Dus dat is hem niet gewonnen. Stoppen en bij huis gaan zitten, dat wordt hem ook niet. Ik bedoel, daar waren we al vrij snel uit. Nee. Ik bedoel, wij zijn nog maar reizigers, dus we gaan er wel eens op uit. En toen zaten we dus met een huisje kopen. Of een huisje huren. Ja, dat was op zich wel leuk, een goede optie. Maar ja, we zijn geen mensen om gewoon een week of 14 dagen, of misschien nog veel langer, op één plek te zitten. Hè? Dus, ook niet gewoon. Nee. Dus, wat blijft er nog over? Ja, het is niet anders. Het is gewoon een andere camper geworden. Niet meer en niet minder. Dus, ja, ik kan je verder niet veel nieuws vertellen, maar dat is het gewoon gebleven. Wordt nog niet geworden. Gebleven, kan ik wel zeggen. Maar het was wel een hele zoektocht. En we hebben er ook echt over zitten te denken van wel, niet, dit wel, dat niet. Maar ja, nu weten jullie het. En daar moeten jullie het vandaag weer mee doen.